wil nog één keer vlammen. Ik wil het nog één keer laten zien dat het model wat we neergezet hebben in Amsterdam, dat dat ook elders werkt, ook in een academische omgeving. En ik dacht toen ik in Nijmegen kwam, en daar waren ook grote moeilijkheden, dat weet heel Nederland, want dat is een ding in de pers geweest, om dat enthousiasme weer in te krijgen en de helderheid, ook in de verantwoordelijkheden en bevoegdheden van mensen in een huis, zou dat ook lukken in een academische omgeving? Het antwoord daarop was ja. Wij hebben dat omarmd. Waarom? Omdat als afdelingshoofd heb je natuurlijk, je kiest voor je vak. Ik ben internist, dat is een stuk patiëntenzorg. In een academisch ziekenhuis is dat ook een stuk wetenschappelijk onderzoek en onderwijs aan studenten en aan internisten in opleiding. En ja, dat is primair eigenlijk je vak waar je voor kiest. En dan uiteindelijk word je afdelingshoofd en dan komen er een aantal zaken bij. Management, leiding, bedrijfskundige aspecten. GEPT, niet onbelangrijk. En als je die natuurlijk op een goede manier kunt positioneren bij een bedrijfsleider, die portefeuille, waarbij je zelf eindverantwoordelijk blijft, maar toch belangrijke taken kunt afstaan, ja, dan heb je meer ruimte voor je eigen vak. En dat komt uiteindelijk ook het vak ten goede en dus de patiënt. Een voorbeeld hier was iets wat ik nog niet eerder had meegemaakt. Hier waren zaken aan de orde die naar mijn smaak niet konden. Er waren fouten gemaakt die waren toegedekt. En er was een cultuur, zo je wilt, van totale ontkenning. Het is gewoon niet waar. Terwijl het wel waar was. En dat was ook de kortsluiting met de patiënten. Het was de kortsluiting eigenlijk met alles. En toen ik hier kwam, toen heb ik de mensen moeten zeggen, het gaat niet om mij. Het gaat wel om dat jullie erkennen dat het echt zo is. We hebben, zeg maar, voordat we 1 januari jongstleden met ons nieuwe Radboud begonnen, hebben we 2 jaar de tijd genomen om dat helemaal goed voor te bereiden. En een belangrijk deel van de voorbereiding, en dat is ook echt toe te schrijven aan de verdiensten van de heer Lohman, is dat hij veel aandacht heeft voor het binnenhalen en aan boord krijgen van de juiste mensen op de trein. Zeg maar. Waar je ook werkt in deze organisatie, juist waar je werkt, want hij weet dat elk detail ertoe doet. En of je nou hier de vloeren schrobt, patiënten schrobt, wou ik willen zeggen, of papier op een hoop legt, dat doet er eigenlijk niet toe. Hij heeft voor iedereen in ieder geval een luisterend oor, omdat hij weet, volgens mij, en niet alleen weet, maar ook werkelijk gelooft, dat ieder poppetje ertoe doet. Je moet in hele heldere, duidelijke taal vertellen hoe het zit. Dus je moet echt de aanvoerder zijn. En slappe verhalen zit niemand op te wachten. Dat moet je natuurlijk een beetje ook verpakken. En mensen zeggen wel, hij is een theaterdier of zo. Ja, ik vind het ook enig om het te kunnen vertellen. Dus je moet het beeldend kunnen brengen. Mensen moeten dat goed kunnen volgen. Nou, een van de aardigste dingen die ik hier heb meegemaakt, dat was kort na mijn aantreden. Toen hadden we hier, na ongeveer 100 dagen, de nieuwjaarsbijeenkomst. En mijn omgeving hier zei, ja, dat moet je niet doen, want er komt toch niemand, want ja, dat was geen traditie en het was eigenlijk niet zo aardig wat men daarvoor hield. Dus ik zei, we doen het toch zoals ik dat gewend ben. Ik wil 1 keer per jaar vlammen voor mijn medewerkers, mijn nieuwjaarsreden. En er kwamen inderdaad 300 mensen op af en die zeiden van, god, dat was toch heel nieuw. En na afloop een borreltje en dat was best aardig. Vervolgens het jaar erop was de zaal heel erg vol en stonden er 150 mensen buiten. Dat waren ongeveer 500 mensen. Met een borreltje toe. En dit jaar, met alle schermen die we hebben op moeten zetten, waren er meer dan daar. Ik gun iedereen die in een gezondheidszorginstelling werkt dan vooral een bestuurder als deze, om daar eens een tijd in hetzelfde huis te mogen werken en dat te mogen meemaken. Want dat is gewoon een hele bijzondere ervaring. Een structuur neergezet heeft die een hoge kans ook heeft om ook zelfregulerend te zijn. Door de verantwoordelijkheid heel goed neer te leggen en heel helder neer te leggen. En dat zal het ook moeten, want dat wordt over 5 jaar 65, dus dan moet het alleen.
we moeten dat op een gegeven moment alleen kunnen. Ja, dat is zelf reguleren, dat zou ook wel fijn zijn.